Het is Joet Wroot Alzheimer Day. En hoe verandert het leven het bij je partner deze ziekte constateerd wordt? Van Lis Kramer is het de duistere realiteit. En de jest komt eraan en daarom zal Aad Oostenbrug op ziek naar Poddestwollen. Dit is Bient. Maar nou eerst de nominaties voor de Reense Westra Award. Een hommage aan de Friese acteur die het maar dit hier verstoor. Het keert terug. Praatjes. Nou, ik steer ze, alles spoelkinders van de brood. Ik mag nog zien als dat de zwiepen uit vrij opbrengt. Dat is Toosje. Altijd gepraat door de verhoes en dat zijn die geen goed. Zijn het van eerder nachtmerries? Jongens, er komt wat jongen. Je maakt u te vrij. Nou, stel er wat voor je goed. Ja, mooie fragmenten van Reense Westra. Steven heeft een heel soort met hem werken. Ja. Je hebt weer een vreun, mag ik het zeggen? Ja. Ja. Hoe kiest dit boon met hem omschreeuwen, die boon die je hem hier? Ja, dat beseft pas wat die er net meer is, wat die baan inhoudt. Ja, ik denk elke dag nog aan hem. Mist hem? Ja. Ja, en dit vind als het weer even sjorst, dan haakt het er gewoon weer in. Ja. Ja, dat giet. Het is natuurlijk, maart, het is natuurlijk wel een skofkelien, maar aan de andere kant, het is ik nog best wel vast. Dus ja, ik mis het mondje. Ja. Vind het jammer, gewoon. Ja, dat kan ik me vast. Wie je dan een hele grote plan, wie je dan grote filmpjes maatje wilt. Ja, want eigenlijk altijd, als het een film maakt of een serie, hij kwam er altijd wel in voor. Ja, dat zag je met de oorsprutsen in 94, toen we met de Gouden Zwieber bezig waren. En Sabir was, dat wie gewoon een hele goede klik. En toen hebben we het afsprutsen van, hoe het ik rint met onze carrières, dat weten we natuurlijk net. Maar we zieken elkaar op en we helpen elkaar wat we kunnen. Ja. Dus ik heb het teld, 31 dingen hebben wij together. 31 dingen? Ja, filmpjes en commercials en grote films en lietse toneelstukjes, maar totaal 31 producties. Ja. En nou komt dus die Reense Westra Award. Ja, Oeuvre Award is een Oeuvre Award, een eerbetoon. Toch? Ja, een eerbetoon. We willen hem gedenken, we willen hem eren, we willen hem bijhouden op die manier. En dus van waar is die award dan bedoeld? Nou, die is eigenlijk bedoeld voor acteurs en actrices die een beetje meer in het zintje zetten willen maken hier in Nederland. Dus bij Nederlandse acteurs en actrices, het publiek mag ik stemmen, die kan zelf bepalen van zij vinden van er moet wat meer aandacht voor komen. Ken je deze ondergewaardeerde acteurs? Ja, maar dat klinkt best wel negatief. Dat klinkt negatief, hè? ja. Maar het ben mensen die vanaf sites van goh, we zorgen ze te weinig op televisie of we hebben ze een hele protte showen, maar we zorgen ze net meer. Wie dat bij Reense Extra dan? Wie hij voorstelt dat Reense Westra misschien een beetje onderwaarderen wie? Nou ja, dat vond ik wel. Hij komt maar de beste maai, hè? Ik moet denken aan een scènetje uit de helft van 63. Maar Pierre Bokma, ze konden me qua net en we repeteerden even en binnen een minuut wie er gewoon verstandhouding tussen twee topacteurs. Dus dat was zijn level, dat was zijn niveau. Ja. En hij komt maar de beste mee. Maar ja, het weer een muske. Hij wie natuurlijk nooit aan het netwerken of hij heeft nooit een grote bek ergens of zo. Hij ziet altijd mooi stil in het hoekje en dus daar wie die eigenlijk natuurlijk net zo goed in. Nee. Er is 3 enveloppen op tafel lezen, want we moeten nou echt, want mensen koen dus stemmen. Ja. Massaal die hier op Facebook en via mijn site. Dat koe ontemaal Joert, net als mij. Ja. En nu zijn er dus 3 nominaties en daar kun je mensen dan ook weer op stemmen. En die krijgt uiteindelijk dan de Reense Westra Award. Ja, die krijgt een award en die wordt maken door een beeldend kunstenaar en Frits Stoop en die doet dat maanden hoor. Dus hoort dus net langer in spanning. Heel exclusief ding wordt dat. Nou, de eerste envelop. Ik moet door de bovenste beginnen. Ja, tromgeroffel. Tromgeroffel, jongens. Heb je nog idee of nee? Ik zou het net weten. Nee? Echt helemaal niks? Nee, is dat een idee, hij? Nou ja, wat is dit? Ik zag een foto van Rees. Peter Tuinman. Aardstaartjes. Aardstaartjes van Dron Riep. Willy Waltz. Van het groot internationale wereldcircus Waltz. Maar dat wist u al. Wat u niet wist, is de bijzondere geschiedenis van ons circus. Alle verhalen, alle geheimen. En die ga ik u nu vertellen.
Ja, A-staartjes. Ja, mooi fragment Ik ken van... het wel al hier, maar oh, is jongens, dat goed? Ja, dat is goed. Ik ben benijd. Nummer 2. Dat is een vrouw. Zeg maar. Kitty Kuba. Goeie keus? Jij dan? Jij denkt dat ik hebben mijn leven plat te walsen wanneer je er zin in hebt. Jouw moraal aan mij op te dringen. Je zoon verdriet te doen alleen maar om mij te straffen. Kitty Kuba, A-staartje. Nou, A-staartje is een hele Fries, hè. Komt van Dronriep. Ja, die went het nog in Dronriep, ja. Ja, maar zit er nog een Fries bij of net? Dat hoop ik al. Ja, toch? Het moet toch leuk wezen, of niet? Ja, toch? Er zit een keer Fries bij. Waarom zit er een keer Fries bij? Zit er een Fries bij. Ja. Peter Tuinman. Dat is een Fries. Dat is een Fries. Dat is een Fries. Maar hij bent het al jaren niet meer, maar hij... Met blote Fries. ja, hij praat Fries. Met alle respect, meneer, maar ik heb net zoveel recht om hier te zijn als u. Mijn naam is De Kok, met COCK. Peter Tuinman in het theaterstuk van Baantje de Kok. Ja, en hoe nou verder? Want meestal kunnen dus nou stemmen op een van deze treinen. Ja, dan gaan ze maar even naar mijn site en dan wil ze trolling naar een soort formulier en dan kunnen ze een voorkeur Even uitspreken. voor de mensen thuis, wat is die site? StevenDeJongfilms.nl. Wie het zelf betekent. Ja, het is heel Ja, makkelijk. eigenlijk wel. Ik ben heel benijd. En ja, want er is massaal stemt echt op deze treinen. Ja, dat is best wel en ik heel breed en echt uit alle hoeken van het land ik wel, want het landelijke knijs geweest. Dus mensen hebben er al flink op reageerd. Maar ja, nu gaat het natuurlijk echt om wie wint de prijs. Ik ben heel benijd. Peter Tuinman, A-staartjes of Kitty Courtois. Ja. Wat vinden bekende Nederlanders eens het mooiste plakje in Friesland? Aanzien de man die zowat elk jaar een primeur had met de miljoenennota. Maar eerst Aad. De Bientman, de tuinman van Omroep Friesland. Tuinsloof. De Tuinsloof. Ja. Dat zei hij zelf. Hè? Hij stelde zich voor als tuinsloof. Tuinsloof. Ja, hoe zit het ervoor met de tuin, met de Ja, bientuin? het is laatst weer aan. We hebben hier een prachtig mooi zomerseizoen. Maar dan is iedereen op vakantie en dan ken ik maar België. Ja, dus we Vandaar zijn te de laat Tuinsloof, eigenlijk. hè? Ja. We zijn te laat eigenlijk. Ja, nee, maar het is weer een mooi seizoen. Het staat er nou wel leuk bij. Het is, Ja? het wordt wat kleurig nou, de juist valt in. Ja, en dan is weer met Miranda. Zij is ook altijd kleurig, hè? In Dat is haar kleurig, roze past er pakje. mooi bij. Ja, Toch? Past er mooi bij. ja, past er mooi bij. Maar van, daar is weer met haar paardwest. Ja. Is er nog wat over vertellen? Wat heb je hem die in? Nou ja, ik doe een soort filmkeers maar even, hè? Is de filmpje die Ja, staat? doe maar even. Jest in de tuin. Kleren juist. Een mooi seizoen west, mooi waarhoorn, mooi tuinwaar. Er zit een mooie dikke courgette aan. Zo. Dit is hem. Ik hoor eens geen courgette sap meer. Nee, wie jou hem voort. Nou, waar gaan we hier? Nou, wel liedjes op. Mag ik het zeggen? Ja. Nou, Arjen en Roelof. Nou, sprekend. Ja. Ja, dat hier wie ik dacht. En zo heet het ik. Dat is Roelof. Dat is Roelof, die En boont. dit is Arjen. Dat is Arjen. Ja. Hé, Arjen, ik kan hier eens opeten. Maar, eten we dit nou aan een stik op? Nou, dat maakt me net, hè? Het is wel een lekker stukje Ja, vlees. Het is een lekker stukje vlees. De hoest alleen maar in het elastiek, er waren haast maar al aardig. Maar ik denk, wie maakt maar even om een vleesvervanger uit. We gaan naar Bert. Eén bij de paardenstolkenwekers hier. De Veenhoop hebben we. Goeiedag. Goedemorgen. Bert. Nou, Ja, hoi, Aad. druk aan de gong. Ja, ik ben aan dompelien, zag ik dat nemen. Dompelien van Stamkes werd, nou, als het een beetje mij zit, een week al die paddenstoelen opgroeien. Deze stamlijn wiekelin lei die in die bak, ga ik eruit hellen. En Dit is het resultaat al. just Hoeveel teert strekt je erin bij? nou ja, ik ben alles bij elkaar, ben ik gemiddeld daar is toch wel een uren strijden. Ben ik hier wat mee bezig. Elke Hè? dag weer, de hele week. Het is gewoon een hele ontspannen, beetje zen-achtige bezigheid. Ja. Nou, zoals de gotjes die ik broek om dat mycelium, wat stond daar nou in de hand hast. Dat is dus een actieve skimmel die ik nou in die stammen breng. Ja. En vervolgens gaan ze door die hele stam heen groeien. Dit is dan het eindresultaat. Hè? Dus als het nou even wacht, dan groeien ze terug naar dit formaat. Dat is ongeveer de maat waarop ik ze dan van de stam uitpluk. Is het nooit een goede vleesvervanger? Nou, absoluut. Uit onderzoek is weer bleken dat deze paddenstoel een heel heug percentage heugwaardige eiwitten had. Die, als het ware, daar toch ik de paddenstoel heel geschikt maakt om eens een keer het vlees uit te slaan. Hè? Dan maar wij dit eigenlijk in de tuin hebben. Dat liep het me heel verstandig. Skimmel niet meer. Nou, maar wij aan de gong. Nou zullen we helemaal los. Je had voorbeeld. Ja.
Doe ik ons goed boren, hè? Ik Dat kan weten we. heel goed boren, dus dat doe ik even. Plus vooral. Ik leer wel wat van mij. Ja, ik steen echt versteld om eerlijk te zijn. Een beetje dieper nog, denk ik. Beetje erbij. Skimmel erin. Skimmel erin. Zien we niet wie zijn eigen paddo's hiervan krijgen. Zie je wat het wordt? Ik ben benieuwd. Het is wel beter voor Roelof en Arjen, hè? Ja. Kan die mooi wat duur worden. Ja. Ja, en het resultaat leidt er nou op tafel, Aad. Want je bent er dus druk met wandelen. Of vooral Bert is er druk met wandelen, Ja. kan ik wel zeggen. Dat zien vaak, hè? Dus Bert zien vaak. Maar kunnen wij dat nou thuis? Want hij doet het nou, en Jim staat nou aan zijn ekdwan in de bientuin. Maar kunnen wij dat nou echt thuis? Ja, in principe kan iedereen het thuis ook doen. Maar dat is correct dus met green te telen. Het is misschien altijd wel even goed om even een licht beetje te weten waar je het hoe gaat. Dan lukt het vaak ook beter. Kies dat het bos, Harry, toch? Ja, ik kan zeker doen als het aardig doen haast. Maar dit is net. Dit is net. Want kies dit nou, wat Steven vreeg aan de mek wou, kies dit nou gewoon eten? Deze die kan ze gewoon eten. Dit is nog dan, anders nemen ze een hapje dan. Wie bakken ze even? Doe worst mee onder de tafel, hè? Ja, het is... Dit is gewoon vlees. Dit krijg ik een hamburger. Serieus? Doe bak ze gewoon even in wat olie. Hij shot er goed als een hamburger eigenlijk. Maar wel mijn steeltje. Je zit lekker vol voeding in als in een stukje vlees. Ja. Of hij staat er ook lekker vliegers van. Dan gaan we beide ten onder, Steven. Oh. Oké, jongens, nou... De zoenspul. Zoenspul? Ja. Oké, nou, dank voor die verhaal, Aad. Ik zal nog ook onder paddenstoel. Ja, Misschien van jou al. Verleden week hield het echt verskworrende druk met Prinsjesdag. Want voor RTL docht er alle dagen verslag van Politiek Den Haag. Jij ook, Lis? Ga je ook een hapje doen? Ik ga aan de pannen. Natuurlijk, lekker man. Maar als het er klaar is, dan weet hij net hoe hij naar Friesland rijden moet. Deze week showen we bij bekende net-Friezen op haar meer speciale plek in Friesland. Ik word altijd helemaal blij als ik vanuit de Randstad vertrek, uit Den Haag. En dan ben ik door de Koentunnel heen en dan ben ik al in West-Friesland. Ja, en dan kom je Friesland in en dan wordt het steeds leuker. En dan ga ik ook vanzelf iedere keer steeds harder rijden. Ja, dat is een restaurant van mijn neef, een café. En die is jaren geleden in Harlingen neergestreken. Ja, en toen ben ik hier ook een beetje terechtgekomen. Je ziet het op mijn schip, thuishaven Harlingen. Kijk, als je vader Wester heet en je moeder heet Brandsma, dan kom je niet uit Maastricht. Maar ik ben zelf opgegroeid in Alkmaar. En, maar ja, ik ben dus wel heel veel in Friesland. En ja, dat is ook de reden waarom mijn schip hier ligt in Harlingen. Ja, hier gebeurt altijd wat. Er komt een bootje binnen. Net werd er eentje binnengesleept door de KNRM. Mensen komen binnenvaren. En ook als je niet aan het varen bent, hier gebeurt altijd wel wat. En ja, die rust, ik vind het helemaal geweldig. Maar goed, je bent mooi in de prijs als je het touwtje neemt. Ja. Wij hangen weer op, want we gaan zo weer de stad in en dan... Vanavond is gezellig. Wij zien elkaar wel even. Oké, hoi. Leuk hè, woensdagavond. Dat was heel gezellig. Hoi. En gaat het dan ook nog gebeuren dat u hier permanent gaat wonen? Ja, dat lopen we heel erg vooruit op ontwikkelingen. Maar dat zou zomaar kunnen op enig moment. Maar voorlopig, ja, dat Binnenhof staat nog in Den Haag. Dus ja, daar is mijn werk. Dus daar moet ik wel zijn. En ik wil iedere dag wel gewoon op de fiets naar mijn werk toe kunnen. Maar ja, ik heb al voorgesteld, de Tweede Kamer die wordt verbouwd straks. En die moet tijdelijk verplaatst worden. Ik denk, kan dat niet naar Leeuwarden of zo? Dan kunnen we het werk gewoon hier doen. Maar ja, dat zit er waarschijnlijk niet in. Ik ben met Omroep Friesland hebben we net opnames aan het maken. En verteld dat ik met een kleine rubberbootje van mij net even door de haven gevaren. Even verteld dat jouw restaurant, de Noorderpoort, ik weet Noordige, dat ik door jou hier terecht ben gekomen. Het is wel leuk als jij zo meteen even op het terras zit, als ik aankom lopen. Nou, als je even, bel me even als je op het stoepje zit. Dat is wel even leuk voor de opnames. Dat kunnen we even samen. Jo, hoi. Hey. Nou, proost weer. Goeie dag. Zitten we weer lekker. Dacht ik, heel makkelijk kan ik me hier settelen. Nee hoor. Vreselijk, de wortels zijn diep bij mij. En ik hoor in de bergen. Doet haar man, Gerard, hield dit verjittelijke waard, wie het voor Lis Kramer votendaliks duidelijk dat er wat onderhoorn wie. Ook omdat ze van haar werk duistig in contact komt met mensen die het dement binnen.
Lis, welkom. Het is nu 5 jaar geleden dat uw man de diagnose kreeg van Alzheimer. Hoe is het nou met je man? Voor mij is het een ander verhaal dan voor anderen. Zo op het eerste gezicht denk je van nou, het gaat wel goed met hem. En voor mij is heel duidelijk dat de achteruitgang heel erg intreedt. Ja. En er komt straks ook een moment waarop hij u misschien niet meer gaat herkennen. Ja, daar hou ik rekening mee. Ja. Hoe moeilijk is dat? Je kan het je voorstellen, maar ook eigenlijk weer niet. Ik leef eigenlijk met hem in het heden. Maar ik denk dat het heel pijnlijk is als de man van wie je houdt en de vader van onze kinderen op dat punt zou komen. Maar ik denk, weet je, ons idee is altijd geweest, we plukken de dag, we kijken wel. En tegen de tijd dat het zich aandient, dan zijn we vast creatief genoeg om daar weer wat mee te doen. Ja. Nou was Gerard, uw man, hersenwetenschapper. Ja. U werkt zelf ook met mensen met dementie. Hoe was het dan toen de eerste tekenen van deze ziekte aan het licht kwamen bij Gerard? Hoe was dat? Dat is zeg maar een heel proces waar je eerst eigenlijk je ogen sluit voor wat er echt gebeurt. Je ziet wel dingen en je hoort dingen in de omgeving van... Goh, die hond heeft het wel goed bij jullie, die is vandaag 16 keer uitgelaten. Hij liet 16 keer de hond uit? Ja, omdat hij geen herinnering meer had aan het feit dat hij dat gedaan had. En zo waren er nog allemaal tekenen aan de wand. Maar het is heel raar. Dat is een soort mechanisme. Als je denkt, ik heb het er niet over, dan is het er niet. En zo deden we dat in het begin. Ja. Je ontkent het, want op het moment dat je het gaat erkennen, dan kan je niet meer terug. Zo was het voor ons in het begin. Ja. Maar dat is toch eigenlijk wel gek dat jullie het ontkenden, terwijl uw man was hersenwetenschapper en u werkt ook met mensen met dementie. En dan zou je eigenlijk zeggen dat jullie het al eerder zouden moeten herkennen. Ja, maar we hebben het natuurlijk herkend. Je wilde gewoon officieel niet aan. Want dan ga je in die molen van de diagnose en dat het echt zo is. En dan wordt het opeens een onomkeerbaar proces. Dan heeft hij Alzheimer. Dan is het een feit en dan kun je er niet meer onderuit. Ja. En je wil dat moment dat het allemaal nog normaal is, wil je zo lang mogelijk vasthouden. Dus we wisten het wel. Maar je ontkent het gewoon, wat jij zegt. Ja. Want er zijn heel veel mensen, toch? In Friesland, was ook in het nieuws. 22.000 mensen in Nederland. Toch? 250.000. 250.000 mensen in Nederland hebben Alzheimer. Een vorm van dementie, ja. Ja. Heb je, Hayim, kunde, familie met deze ziekte? Nou, net in de familie. Nee, het is genetisch, toch? Nee, er is er weinig over bekend. Of het nou wel of niet erfelijk is. Of het aan voeding ligt of zo. Daar zijn ze allemaal nog mee bezig om dat te onderzoeken. Hebben jullie daar zelf ideeën over? Nee, ik ben zelf, en daarom zit ik hier ook van... Ik ben zelf niet zo bezig met het medische aspect, omdat dat nog ver weg is. Het is gewoon nog niet allemaal rond. Wat veel belangrijker is, dat er 250.000 mensen in Nederland rondlopen... en dat worden er hoe langer hoe meer, die dementie hebben en gewoon thuis wonen. Net als Gerard. En die moeten leren leven met het feit dat ze dementie hebben. En waar het vandaan komt is niet zo interessant dan, voor mij tenminste. Voor mij is het interessant, hoe hou ik voor hem kwaliteit van leven, samen met hem. Hoe houd ik dat hij plezier heeft in het leven, ondanks de ziekte. Ja. Vanmorgen waren we bij jullie thuis, hè? Ja. Bij Gerard en bij jou, om te kijken hoe dat dan gaat. Ja. Kunnen we even naar kijken. Ja. Ik heb het in de loop van mijn leven wel af en toe aan schilderen gesnuffeld. En op het moment dat ik toen de Alzheimer-diagnose had, toen had ik eigenlijk het gevoel van, nou moet ik wat anders. Oh, meid, wat lekker. Hoe gaat ie? Uitstekend. Dat is wel grappig. De ene dag begint hij verward. Dan weet hij niet waar hij is. De andere dag begint hij juist heel optimistisch en heeft hij heel veel plannen. Het is altijd afwachten en toch altijd wel een beetje gespannen van... Gaat het goed deze dag? Dat is ook een hele verzameling. Ja. Goed leuk. Ja, joh.
Je doet net of je al mijn sieraden voor het eerst ziet. Ja, die zie ik voor het eerst. Ik heb het gevoel dat ik toch heel erg veel kan doen van wat ik wil. En daar is schilderen is daar dan een hele belangrijke voor. Het leuke is dat ik soms best trots ben op wat ik gemaakt heb. Ja, u had het al gezegd, voor het buitenstaande, je ziet niet zoveel aan hem. En dat vind ik ook. Ja. Dat is ook een stukje van de tragedie, denk ik. Want Gerard die loopt wel eens buiten en dan weet hij niet meer zo goed waar hij is. En dan is het gedrag wat hij vertoont voor mensen die daar geen wetenschap over hebben, is een vreemd gedrag. Dus dan wordt hij ook als zodanig behandeld. En ik denk dat als er meer kennis is over dementie of over Alzheimer, dat je weet wat voor gedrag dat kan laten zien, dat je daar ook veel beter op kan inspelen. Ja, want nou bent u onder andere de bedenker van sociale benadering van dementie. Ja. Wat houdt dat dan precies in? Het is eigenlijk in het kort gezegd, van donderdag komt dat echt aan de orde door Anne-Meij T. Ja. Dat is hoogleraar dementie en langdurige zorg. In het Fries Museum? In het Fries Museum, klopt. Het is eigenlijk een wens om dementie niet alleen vanuit de medische kant of de zorgkant te beschouwen, maar dementie ook vanuit het perspectief dat je gewoon nog heel lang thuis woont met dementie, wat ik net zei. En hoe je dan daarmee kan leren omgaan. En niet alleen de persoon die het heeft, maar de omgeving. Ik ben mantelzorger, dus ik ben er dag en nacht mee bezig eigenlijk. En dat je daar meer de focus op legt. Van hoe gaat dat nou? Want medisch en zorg, nou, dat is wel bekend. Maar eigenlijk, en Anne-Meij noemt dat de tragiek achter de voordeur. Wat speelt zich nou achter die voordeur af als je te maken hebt met een partner of de partner zelf met dementie? Ja. En dat is echt een onontgonnen gebied. En eigenlijk willen we dat ontginnen met z'n allen. Ja, nou is het vandaag ook Alzheimerdag. Hoe is dat belangrijk eigenlijk, dat zo'n dag er is? Vind ik wel. Het is een ziekte die echt toeneemt. Hoe kan dat? Ik heb daar geen antwoord op. Nee? Nou ja, alleen dat mensen hoe langer hoe ouder worden. En dus de kans dat je dat krijgt. Ja, want straks 1 op de 5 heeft straks Alzheimer. Dus de persoon die hier zo meteen aan zou schuiven, of een van ons, die gaat Alzheimer krijgen. Ja. En wat is dan het belang van deze dag, de Alzheimerdag? Deze dag is dat je erbij stilstaat. En dan heb ik het ook over beeldvorming, wat ik net zei. Realiseer je dat mensen met Alzheimer of een andere vorm van dementie vooral eerst mens zijn. Dus blijven mens ondanks de ziekte. En ga ze niet stigmatiseren met je bent dement, dus je telt niet meer mee. Voor mensen met een dementie is het echt belangrijk dat ze er nog toe doen, erbij horen. En gewoon een sociaal leven kunnen leiden. Met hulp van ons, die dat kunnen ondersteunen. Dank voor jouw verhaal en dit is een mooi watskip. Toen was je dus in het Fries Museum de presentatie over de sociale benadering van dementie. En volgens mij ben dan ook de werken van Gerard te zien in het Fries Museum. En Safir, dank voor je verhalen, heren en dames. Voor nou nog een hele gezellige jong. Dag. Nou, ik krijg wel energie van Bient. Nou, ik net. Hakt eindelijk. Ja, en morgen in Bient, de 43 wereldkampioen. Een man met 3 Olympische titels. Een blonde god. Een man dat alle vrouwen vereerlijk opwienen. Art Schenk, live in Bient. Oké, nou dan kist dan morgen even op de bal. Oh.